De meest ontspannen manier om op safari te gaan is de safariboot. Als u inscheept op een van de boten, vaart de kapitein u over de wateren van Afrika. Hier geniet u van prachtige vergezichten over de Afrikaanse savannes. Tijdens de boottocht wijst de ranger aan boord u op allerlei dieren die vanaf de boot te zien zijn, zoals neushoorns en apen. Stap aan boord nabij een van de restaurants en beleef Afrika vanaf het water. De safariboot vaart van april tot en met oktober. Afrika, gevaarlijk dichtbij.